Dans le contexte du travail, courir des risques, c'est avoir des conséquences du travail sur la santé. Een werkgever kan zeker acties ondernemen om psychosociale risico's op zijn werkvloer te voorkomen. L'entreprise a l'obligation de développer une politique de prévention des risques psychosociaux. Werk is een sleutel tot maatschappelijke participatie. Maar werk kan ook problematisch zijn, werk kan ook aspecten inhouden die heel erg belastend zijn voor individuen, voor hun familie, voor de groep en voor de samenleving als dusdanig. Tout employeur, avant même prendre une décision de gestion à quelque niveau que ce soit, ait le réflexe de se demander, tiens, quel impact est-ce que cette décision peut avoir sur la santé psychique du travailleur? Vaak zijn we geneigd om te denken, het is nog niet zo erg, dus we kunnen nog even wachten. Ik zou aanraden om te denken, het is nog niet zo erg, dus laten we nu iets doen. Dans le contexte du travail, courir des risques, c'est avoir des conséquences du travail sur la santé. Et aujourd'hui, le risque ou les risques que l'on court, c'est les risques liés au stress, au burn-out, au harcèlement, au comportement addictif. Et plus encore qu'avant, on mesure à quel point il est important de se soucier de ces risques et de faire de la prévention. Er zijn twee kanten aan werk. Simpelweg gezegd, een goede kant en een slechte kant. De goede kant zijn hulpbronnen. De slechte kant is werkeisen. En de vraag is nu of u meer hulpbronnen dan wel werkeisen hebt in uw werk. Dus de logica is deze. Dus werkeisen, de slechte kanten van het werk, dat is nu precies wat die risico's inhoudt. Dat gaat over aspecten van het werk die uw energie vergen, die uw inzet vergen, waardoor u dus moe wordt en uitgeput kan worden. En daartegenover, en dat is heel belangrijk, staat de mate waarin dat uw werk ook hulpbronnen biedt, met name aspecten die u toelaten om uw doelen van uw werk te bereiken, om uw werk goed te doen en om die werkeisen tegen te gaan. En dat zijn de aspecten die u doen ontplooien, die u energie kunnen geven in uw werk. Dus het ene put u uit, het andere geeft u energie. En typische voorbeelden van hulpbronnen zijn autonomie, u kan zelf beslissen, inspraak, u mag mee bepalen wat er met u gebeurt, of sociale steun. En de kernvraag is dus, bevat uw werk meer hulpbronnen dan werkeisen? Le burn-out est une souffrance qui vient s'inscrire entre ce travail prescrit, ce qui est demandé au travailleur, et le travail réel, ce qu'il fait en réalité et qui n'est pas toujours reconnu. Vanzelfsprekend heeft het werk dat we doen, en dan vooral die werkeisen, die dingen die ons uitputten, hebben die enorme consequenties voor het welzijn van individuen, van groepen en van een samenleving. Dus één, als u werk hebt dat u heel erg belast, dat u heel erg uitput, omdat u dus te veel werk te doen hebt in een te korte periode, dan zal u daar fysiek, lichamelijk onder lijden, maar dan zal ook uw mentaal, uw psychisch welzijn daaronder lijden. Dat heeft consequenties voor het gezin natuurlijk, dat heeft consequenties voor uw partner en voor uw gezin. Mensen die onder spanning staan, maken meer fouten, zijn geïrriteerder, slapen slecht en zijn dus iets minder aangenaam in de omgang. En dat impliceert natuurlijk ook dat binnen de context van het werk minder goed gedaan zal worden. En dus de performantie van de organisatie wordt daar dus ook door aangetast. Si on veut retenir quelque chose quand on parle de burn-out, je crois qu'il faut penser burn-out quand il y a une perte de l'idéal au travail. C'est-à-dire ce sentiment de ne plus s'être épanoui dans le travail, de s'accomplir dans le travail, de retrouver son identité dans le travail. C'est avoir ce sentiment de ne pas exister dans son travail. C'est ça le burn-out. Eerst misschien uitleggen wat burn-out is. Ik denk we moeten een groot onderscheid maken tussen oorzaken binnen het werk en de gevolgen. Oorzaken van burn-out liggen in het werk. Burn-out is in essentie, ik moet veel te veel werk doen, waardoor ik veel te lang, veel te intens over mijn eigen grens gegaan ben. Dus ik heb veel meer gedaan dan ik eigenlijk aan kan en ik heb dat veel te lang volgehouden. Dus de oorzaak ligt duidelijk binnen een overmatige hoeveelheid werkdruk. En het gevolg daarvan is dat u daar dan op reageert met burn-out. Stel je voor dat je fitnessoefeningen doet en je neemt een halter. En je houdt die 20 seconden voor, je legt die even weg en je houdt hem nog 20 seconden vast. Dat gaat wel.
Wat als ik je nu vraag om die 40 seconden na elkaar vast te houden? Misschien gaat dat nog. Maar wat met een uur? Wat met 2 uur? Of de hele dag? Klinkt dat gek? Toch is dat wat we mentaal vaak doen. We houden de spanning continu vast en laten het ophopen. En dan ontstaan klachten. Misschien dit toevoegen aan burn-out. Burn-out is een fenomeen dat dus ontstaat door het werk. Ik hoor heel vaak mensen die zeggen, burn-out heeft eigenlijk in essentie te maken met de familiesituatie. Mensen brengen hun problemen van thuis of van hun gezin mee naar hun werk. En in functie daarvan komen ze in het werk sterker onder druk te staan en ontwikkelt burn-out. Dus we weten uit onderzoek dat eigenlijk een beetje het omgekeerd waar is. Dus mensen brengen problemen van het werk mee naar thuis. In veel belangrijker mate dan omgekeerd. Het belangrijkste risico op schade is als problemen te lang aanslepen. Dat is zowel zo bij conflicten, die kunnen escaleren van beginnende spanningen tot grote conflicten tussen 2 personen of zelfs binnen een heel team. Maar het geldt ook voor stressklachten. Beginnende spanningsklachten, beginnende stressklachten kunnen waarschijnlijk nog heel effectief worden aangepakt. Maar als iemand richting burn-out gaat, wordt het veel moeilijker. En dan zal die waarschijnlijk ook een tijdje afwezig zijn van het werk om te kunnen herstellen. Het psychosociaal risico is nooit alleenstaand op de werkvloer. Er is heel dikwijls een verband met het gezondheidsrisico en ook dikwijls is er een veiligheidsrisico ten gevolge van psychosociale spanningen op de werkvloer. Bijvoorbeeld een werknemer die werkt onder zware medicatie kan zijn alertheid verliezen en daardoor stappen in de veiligheidsprocedure vergeten, waardoor er zich een ongeval voordoet, al dan niet met letsel of dodelijke afloop. Le monde change, le monde du travail change. Nous sommes dans une époque de mutations, des mutations économiques, des mutations sociologiques, des mutations technologiques. Toutes ces mutations ont des conséquences, entre autres, sur l'organisation du travail. We werken natuurlijk in een samenleving. We zitten in een samenleving die in belangrijke mate streeft naar winst. En het gevolg daarvan is dat men heel veel klemtoon legt op het feit dat we meer moeten doen met minder hulpmiddelen, met minder mogelijkheden, met minder hulpbronnen daar rond. Het gevolg daarvan kan zijn dat het systeem zoals het nu is, wanneer we heel erg dat winststreven centraal zetten, maakt dat mensen heel hard moeten werken omdat het meer winst oplevert. Des nouvelles organisations du travail qui ont introduit toute une série de modalités de gestion, entre autres des politiques de management comme le lean management ou toute une série de modalités d'organisation comme la flexibilité dans le travail. Et en particulier, une modalité organisationnelle majeure qui a changé le rapport au travail, c'est les évaluations individuelles des performances où aujourd'hui, beaucoup plus qu'avant, on a tendance à aller mesurer la quantité de travail produite par un travailleur, là où on avait une démarche plus collective et l'évaluation se faisait à travers le travail d'une équipe. Les conséquences de ces évaluations individuelles de performance, c'est de créer au sein des entreprises des démarches plutôt individuelles aux dépens du travail collectif, et de faire en sorte qu'on s'intéresse plus à la manière dont la quantité de travail est faite qu'à la qualité du travail produit. La difficulté pour les infirmières, les enseignants, les assistants sociaux, assistantes sociales, c'est de travailler dans des conditions qui imposent des modalités de gestion qui sont issues du secteur marchand. Appliquer au milieu des milieux infirmiers, demander à une infirmière d'atteindre des objectifs quantitatifs en termes de rendement, en termes de nombre de patients à soigner, de nombre de toilettes à faire, crée chez cette infirmière un sentiment de ne pas être épanoui dans son travail. Een recent fenomeen heden ten dagen is natuurlijk dat je omwille van ICT, dus elektronische apparatuur zeg maar, meer en meer prikkels krijgt, de hele tijd verbonden kunt zijn met alles en iedereen en dat er ook een beetje een cultuur ontstaan is dat alles snel moet gaan en dat er heel veel informatie uitgewisseld moet worden. De mensen moeten daar heel snel op reageren. Het gevolg daarvan is natuurlijk een overprikkeling, een overbelasting en eigenlijk ook uitputting.
Lorsqu'il y a un travailleur qui tombe dans les escaliers, l'analyse de l'accident de travail ne va pas consister à lui demander s'il a des problèmes familiaux chez lui qui ont entraîné peut-être un manque de vigilance, mais davantage de voir si l'escalier était bien renseigné, s'il y avait une main courante. Donc on va avoir cette vision plus collective de mais tiens, qu'est-ce que l'entreprise aurait pu mettre en place pour éviter finalement qu'il chute, et pour éviter s'il chute, que ce soit grave. Eh bien c'est exactement la même chose que l'on doit mettre en place au niveau des risques psychosociaux. La particularité pour les risques psychosociaux, c'est que le danger il se trouve en fait un peu partout sur le lieu du travail. Alors le danger psychosocial, on peut le retrouver évidemment au niveau de l'organisation du travail, le contenu du travail, au niveau des conditions de travail, des conditions de vie au travail et des relations interpersonnelles au travail. Donc le message principal de la loi, c'est de dire attention, cette organisation du travail peut effectivement être source et la cause d'un dommage à la santé psychique. Denk eens aan het volgende. Wat doe je om brandschade te voorkomen? Je gaat waarschijnlijk een aantal voorzorgsmaatregelen nemen, zoals licht ontvlambare producten weren uit je werkomgeving. Je gaat rookmelders plaatsen om, als er toch brand ontstaat, om die snel te kunnen detecteren. En je gaat waarschijnlijk ook brandblussers plaatsen, als er toch brand ontstaat, om die ook snel te kunnen blussen. Bij psychosociale risico's is het in wezen precies hetzelfde. L'employeur va également devoir faire une analyse des risques psychosociaux a priori, c'est-à-dire qu'il va devoir faire une photographie de son entreprise et de voir si effectivement il y a des dangers psychosociaux dans son entreprise. Et cette analyse va effectivement analyser tous les dangers au niveau des 5 domaines, donc l'organisation du travail, le contenu du travail, les conditions de travail, les conditions de vie au travail et les relations interpersonnelles au travail. L'analyse des risques spécifiques consiste souvent dans la possibilité d'avoir un entretien avec chaque membre de l'équipe, pas pour trouver des coupables, mais plutôt pour de nouveau essayer de mettre en lumière ce qui aurait pu contribuer à l'émergence de la problématique. Een werkgever kan zeker acties ondernemen om psychosociale risico's op zijn werkvloer te voorkomen door een preventiebeleid te voeren en ervoor zorgen dat de werknemers een duidelijke taakinhoud met zich meekrijgen, weten waar hun verantwoordelijkheid ligt en er heel veel ruimte is voor communicatie. L'entreprise a l'obligation de développer une politique de prévention des risques psychosociaux. La première étape pour moi, c'est qu'au-delà du fait que ce soit une obligation légale, elles comprennent à quel point c'est important de développer cette politique de prévention. Uit voorzorg ga je proberen om een gezonde werksituatie te creëren voor de werknemers. Dus een werksituatie waarin zij op een goede manier kunnen werken. Bijvoorbeeld dat het werktempo niet te hoog ligt, maar ook niet te laag. Dat zij inhoudelijk interessant werk doen, dat een beetje afwisselend is, waarin ze voldoende vrijheid hebben om hun functie te kunnen invullen zoals zij denken dat dat goed is. Belangrijk is hierbij dat de werknemers participatief kunnen meewerken aan deze maatregelen, want zij kennen trouwens hun taken goed en kunnen dikwijls door interne communicatie voorstellen naar de werkgever of de hiërarchische lijn formuleren om hun taken accurater uit te voeren, betere arbeidsmiddelen ter beschikking te krijgen en ook duidelijker te communiceren over de snelheid waarmee de taak moet uitgevoerd worden of de incidenten die zich kunnen voordoen bij het behandelen van bepaalde objecten tijdens hun taak. Alle leidinggevenden van verschillende niveaus binnen het bedrijf. Zij staan het dichtst aan de bron en zij kunnen ook de signalen oppikken wanneer er iets misgaat. Dus het is heel belangrijk dat zij gesensibiliseerd zijn voor psychosociale risico's. Hoe ontstaat stress, hoe ontstaan conflicten, hoe ga je daarmee om? En dat zij opgeleid zijn om die signalen te detecteren en om daar op een goede manier op in te spelen. Alors les incontournables de la politique de prévention sont la désignation d'un conseiller en prévention aspect psychosocial. Ça c'est une obligation pour toutes les entreprises. Et les entreprises doivent également se poser la question de savoir si elles veulent désigner une personne de confiance. Tous ces éléments doivent au minimum figurer dans le règlement du travail. Une obligation de l'employeur importante, c'est que dans le règlement de travail, il doit informer les travailleurs sur cette procédure interne. Et également l'employeur doit
normalement afficher dans un endroit accessible les coordonnées également de la personne de confiance et du conseiller en prévention psychosociale. De belangrijke rol van vertrouwenspersonen is om een eerste snelle opvang te hebben bij problemen intern in de organisatie. De vertrouwenspersoon is de interne actor in het proces die vooral door de cultuurkennis op de werkvloer de medewerkers op een heel spontane manier zal kunnen benaderen en ook ondersteunen tijdens het implementeren van de preventiemaatregelen op de werkvloer. De preventieadviseur psychosociale, die de hoofdactor is en het onderzoek zal voeren, de medewerkers zal horen, een analyse zal maken van de feiten en in een adviesrapport aan de werkgever de preventiemaatregelen zal voorstellen om het incident te stoppen en te voorkomen dat er zich in de toekomst herhaling voordoet. Ik zie dat we vaak vooral bezig zijn met continu te willen verbeteren. Het is nooit goed genoeg, het moet altijd beter. En dat is super, want zo worden we ook beter. Maar mensen hebben het nodig om zich competent te voelen in wat ze doen, dat is heel belangrijk. Eens er zich problemen of incidenten hebben voorgedaan, legt de wetgeving duidelijke verplichtingen op aan de werkgever. Daarvoor zijn in de wet een aantal procedures en tools voorzien waar de werkgever gebruik moet van maken om zijn werknemers toegang te verlenen en daar oplossingen mee te creëren. Ik haal hier onder andere aan dus de verschillende vormen van procedures. Wij onderscheiden de informele interventieprocedure en de formele interventieprocedure. Die informele weg is zeker belangrijk, omdat daar ook door luistertechnieken mensen te ondersteunen en soms ook te wijzen op hun eigen problemen, verder naar oplossingen gezocht wordt, zonder dat er eigenlijk schade berokkend wordt. Preventie in een informele fase is ontzettend belangrijk. Er valt heel veel te bereiken. Bij beginnende spanningen tussen mensen kunnen we nog heel veel bereiken met bemiddeling. Waardoor dat conflict soms zelfs positief kan uitdraaien, waardoor beide mensen of alle partijen daar iets van leren en daar beter van worden. Als het conflict geëscaleerd is, zal die kans heel klein zijn. Eens er een formele procedure is, dat is ook een striktere procedure met een timing, met ook een vorm van verklaringen, te lasten leggen van feiten, waardoor heel dikwijls littekens bij de werknemers achterblijven. Specifiek in deze formele procedure hebben we ook de procedure geweld, pesten en intimiteiten op de werkvloer, waar er bijzondere voorwaarden gesteld worden en waar de werknemer een bescherming heeft tegen represailles. La vraie question qui émerge aujourd'hui, c'est celle de comment bien travailler et ensemble.